raja wesi pikula di oro. Viva na mi porta, mi po viva lubite. Dalia tastimamento, mi tambe tastimele. Dalia tastimamento, mi tambe tastimele. I quasina, mi pora si Dalia. Tu Dalia vira rompanto, Dalia che mi ma. Dalia tastimami, mami tambe tastime. Dalia tastimami, mami tambe tastime. Sata che cazzina, Dalia mira na mi culpa. Dalia mira l'oma, Dalia che mira mi ma. Dalia tastimamento, mi tambe tastimele. Dalia tastimamento, mi tambe tastimele. I quasina, mi pora si Dalia. Tu Dalia vira rompanto, Dalia che mi ma. Yo mi Dalia mi trabalho. Televidente, hoje no nosso programa Herência, a gente conversar com pessoas que nós seguimos entrevistar. Hope já acaba. Tem começamento do programa aqui. Trata de Gus Gerritsen. E também Papa Boobie. Papa Boobie? Of niet? Hoe weet jij dat? Waarom? Heet het niet Papa Boobie? Ja, Papa Boobie. Oké. Ja. En zo nome conhecido Boneiro, aqui não está Papa Boobie. E conversar com ele, não riba subida sobre nossa cica anteriormente no programa Awe. E conversar com o diferente outro tópico com ele também Boneiro, a dia e também com a seguir depois que ela vai para Boneiro. Na Extra, nós luz não está sendo trempang para por ser vivo. Nós temos quase 45 anos para receber notícia confiável. E nossa experiência está visto da qualidade de nosso trabalho. Nós está cá na inteiro processo com dedicação para nosso serviço chegar na abo sem nenhum retraso. Nós está viva de tempo de hope fake news. E tapar-se uma demasiada ocasião de menospreciar a notícia verídico. Mientras que valorar sem base, diz passou e tá promê. Pero Extra não está para nenhum esforço para seguir essa notícia com boa por confiança. Seja de forma de corante ou forma digital. Riba bo computer, dem bo telefone e riba bo tablet. Sempre algo extra. Gus, a viva na Boneiro, no passado, que não me recapitular um tipo subida na Boneiro. Mas agora que está na Holanda, na Amsterdam. Gus, welkom terug. Dankjewel. Op Bonaire. Ja. Op, ik zou zeggen, jouw eiland. Ik ben blij. Ja? Ja. Ik wil eerst even recapituleren. Ja, dat is goed. Ja, je bent Bonaire gekomen. Ja, 1998. Ja. Ja, toen ben ik op Bonaire gekomen. En ik begon hier te logeren. En een appartement. En na een jaar dacht ik van, ik wil hier blijven. Maar dan wil ik in een echt huis wonen. En toen heb ik op de Playa Lecce hebben we toen een huis gekocht aan zee. Vlakbij Mama Yellow. Mama Yellow. Mama Martis. En wie heeft, mama die heeft jou die naam gegeven toch? Of niet? Nee, Yellow Man heeft mij die naam gegeven. Papa Boobie. Papa Boobie, Waarom? ja. En dat kwam omdat ik had een vissersbootje laten maken door Cador. Cador was een visser die daar woonde en die iedere ochtend met de vis kwam. En dan zei ik wil ook zo'n bootje hebben. Toen zei hij, dat is goed, ik ga dit bootje voor je maken. Dan hebben we opgeschilderd de Boobie. Want de Boobie, dat vond ik zo'n mooie, weet je, een mooie strandvogel is dat. Een beetje... Ja, mag je niet zeggen, lekker ook hoor. Wat zeg je? Lekker ook, je kan... Ja, nou. En
Zo, Jello die zei toen, ik noem jou voortaan Papa Bobby. Want iemand die geen bijnaam heeft op het eiland, die doet niet mee. En zo heb je die naam gekregen. Ja. Wat heb je in die tijd gedaan, Guus? Ja. Je was bezig, goed bezig. Ja, ik was goed bezig. Kijk, ik was 58. Ik stopte met werken. Zo jong. Ja. Nu ben ik 67, man. Ja, jij bent 67, ik ben nu 84. Kijk, en ik was 58. Wij hadden een zaak. En op een gegeven moment kwamen er Amerikanen. De Boston Consulting Group was dat, die kocht ons kantoor. En die vroegen aan mij, wilt u nog een paar jaar doorgaan als oud-eigenaar? Ik had een mede-eigenaar, we waren met z'n tweeën. En ja, ik zei, dat wil ik wel doen, zolang ik het leuk vind. En na 2 jaar, toen kreeg ik in de gaten dat ik een gast was in eigen huis. En ik kon niet meer met mijn benen op tafel zitten en een sigaartje roken. Want dat mocht daar niet, van die nieuwe eigenaren. En toen heb ik tegen mijn vrouw gezegd, als ik nog 1 keer met zagrijn thuis kom, dan stop ik. En dat gebeurde. En toen zei ik, en nu is het afgelopen. We gaan andere dingen in het leven doen. Ik ga niet meer werken. I love my profession, maar ik wil andere dingen doen. Ik wil gaan schrijven, ik wil muziek gaan maken. En ik wil naar een eiland waar het rustig is, waar ik als gast kan leven. Als gast, ik bedoel, ja, ik emigreerde, maar ik voelde me heel erg de gast van het eiland. En ja, kijk, als je erop terugkijkt, is het voor mij is het een successtory geworden. Ik speelde al muziek, maar middelmatig. Toen ik wegging, was ik nog niet erg goed, maar wel veel beter. Ik wilde boeken schrijven, ik had wel eens wat geschreven, maar mondjesmaat. Toen ik hier was, heb ik samen met Henk Roosendaal 2 prachtige boeken over het eiland. Nou, wie kwam dat idee om die boeken te schrijven? Nou, dat kwam van ons beiden eigenlijk. Henk die kwam een keer langs met een portret. Henk schilderde andere dingen. En Henk speelde ook samen met mij in een band. Hij speelde mondharmonica, hè? Ik speelde saxofoon. En op een gegeven moment deed hij mee, toen we bij Kontiki nog een concert gaven, deed hij mee. Dus ik leer Henk kennen. Ik kom bij hem thuis. Ik zie dat hij zijn hele huis geschilderd heeft. Henk was een oude reclameman, hè? Ja. En maar allemaal, ja, een beetje abstracte dingen. En op een gegeven dag komt hij bij me thuis en zegt, kijk eens wie het hier is. Had hij een portret gemaakt van Rooie Jan uit Rincon met het café, weet je wel, en zijn vrouw. Ja. Ik zei, man, dat is mooi. Hij zei, ja, ik denk dat ik meer portretten ga maken. Ik ga er misschien wel 10 maken of zo. Ik zei, ja, maar als je dat gaat doen, mag ik dan de portretten erbij schrijven? Dus in het Engels, in het Nederlands, wie die mensen zijn. En het waren echt niet alleen maar de bobo's van het eiland, maar het waren bijzondere mensen. Sommigen met een gemengd huwelijk. Ook een paar mensen die uit Nederland kwamen en hier getrouwd zijn. Maar geen bobo's, geen politici, maar wel heel interessante mensen. En jij was er ook een van. Ja, Dat staat ook in dat boek. en Mama Bobby ook, hè? En mama ook, ja. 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 Nou, dus dat... Ja, daardoor kwam het schrijven. En van het schrijven kwam weer... dat die artikelen werden gepubliceerd. En toen ben ik ook columns gaan schrijven voor het Antilliaans Dagblad. En ook af en toe voor jullie, voor de Extra. En jazz in een band, met een plaatselijke band. En toen kreeg ik het idee van, we moesten maar eens een feestje organiseren, jazzfestivals. Heb ik er 10 van georganiseerd.
10 jaar, dus ieder jaar hadden we een groot festival. Kwamen beroemde muzikanten uit de States, uit Nederland, overal vandaan. En ja, alles lukte, weet je. Was je ook in die Classical Music Board? Jazeker. Ja, toch? Dat Ja. was mooi, hè? Ja, want iemand De zei tijd tegen mij, van Wim Stasis, Muller en die mensen. je was erbij. Ja, Livio. En, ja, maar er was iets heel belangrijks. Op een gegeven moment konden we een hele goede pianist uit Amerika krijgen. Maar we hadden geen piano. Niks. Er was geen piano op het eiland. Ja, eentje, maar zo vals als een kraai. En dat kon je niet aanbieden aan een grote pianist. Dus toen zei ik tegen een paar vrienden, ik zei, weet je wat we moeten doen? We moeten een pot maken. We moeten een paar mensen geld uit de zak kloppen. En dan moeten we ongeveer $30.000 hebben. En dan kopen we een piano in Nederland en die zetten we hier neer. En dan kunnen we ook klassieke concerten geven. Al dus gebeurde, de Classical Music Board. En er kwam een vleugel. Heel veel hulp. Ook van mensen die zeiden, nou, ik zorg wel voor het vervoer. En de ander zei, nou, ik zorg wel voor een plek waar die kan staan. Weet je, boy, als ik erover terugdenk, zoveel mensen grepen dat aan, vonden dat allemaal leuk. En het ging vanzelf. Voordat we het wisten hadden we iedere maand een concert in de Plaza, met die vleugel als middelpunt. De klassieke pianiste Wim Statius, die overleden is, overigens. Ja. Livio Hermans. Ja, Harold Martina. Ja, Bettina. Tika Giel. Ja, iedereen kwam. Ja, en En de mensen vonden het, en niet alleen de import Makamba's hier, maar ook de mensen die hier al veel langer op het eiland wonen, die zeiden, my god, dat hebben jullie nou gedaan. Dus ik ging weg. En toen ik wegging, ja, dat was eigenlijk niet zo gepland. Maar mijn vrouw die werd zieker en zieker. En dus ze zei, ja, ik moet voor haar zorgen, ik kom niet meer terug. Maar toen had ik toch een gevoel van, er is heel veel gelukt in die tijd. Dus 15 jaar heb ik eigenlijk, door jullie en door jullie gastvrijheid, ik kreeg alle ruimte, werkelijk. Mensen die zeiden, wil je dat? Wil je dat doen? Ga maar, doe maar. ja. Autoriteiten, mensen uit het zakenleven, ja, doe maar. Ik zwom. Hoeveel geld heb je nodig? Ik zwom daar bij jouw huis. En bij jouw huis zwom ik daar bijna elke dag vroeger. Hè? Ja. En ik zag je zo op de balkon. Je genoot van het leven toen op Bonaire. Ja. Ja, nou. Ja, maar weet je, ik kreeg, het leven is toch ook altijd een beetje, what's in for me, what's in for you. Kijk, ik kreeg heel veel vrijheid, heel veel vertrouwen. Van als jij het doet, nou ja, dan moet het goed zijn, dus we doen mee. En ik voelde me altijd een gast. Ik dacht, kijk, ik moet oppassen dat ik geen fouten maak, want een gast moet zich netjes gedragen. En dat zou ik eigenlijk ook wel willen zeggen tegen iedereen die dan eens een keer besluit in zijn leven om hier te gaan wonen. Echt te gaan wonen, te integreren. Zo, begin je als gast te gedragen. En begin niet te blaffen en te commanderen en te zeggen van ik weet alles beter. Want de Nederlanders hebben een beetje die neiging. Hè? Ja. Niet allemaal, maar wel een paar. Hè? Ja, zeker weten. Ja. Dus als ik terugkijk, dan denk ik van nou, ik heb hier een van de mooiste stukken van mijn leven gehad. Werkelijk waar. En ik ben hier naartoe gevaren, ja, ook nog. Ja, dat heb Met ik een onze programma met jou over gemaakt. Hè? Ja. Hoe lang duurde die reis? Naar 21 dagen. 21 dagen. 21 dagen. Van de Canarische eilanden naar de Kaapverdische eilanden. En dan oversteken naar Barbados. En dan van Barbados nog 5 dagen hier naartoe. En die reis hebben we met z'n vieren gemaakt. Met een ander echtpaar en mijn vrouw. En we kwamen na 21, 25 dagen lagen we hier voor de wal.
Dat was een van de grootste gebeurtenissen in je leven, neem ik aan. Ja, Om dat te doen. maar weet je, kijk, ja, ik heb een heel mooi leven gehad als consultant. Dat was mijn vak. En ik dacht, ik moet hiermee stoppen, ik ben uitgekeken. Maar ik wist niet dat er daarna nog een leven komt. En eigenlijk iedere dag. Eigenlijk iedere dag. Ja, alles ging goed, maar op een gegeven moment wordt jouw vrouw Ja. ziek. Ja, Janita, hoe heet ze? Anita. Anita, heet ze, ja. Anita. Ja, ze werd ernstig ziek. Ze kreeg Alzheimer met allerlei complicaties. En, Ging dat snel of dat? Was het een lang nou, proces, ja, of? eigenlijk was de diagnose, die was heel duidelijk in 2014, 2015. En toen heeft ze nog 5 jaar geleefd. Ze is in 2020 is ze overleden. Maar we hebben iedere dag, vanaf die dag, hebben we samen doorgebracht in ons huis in Friesland. En dat was voor haar, maar ook voor mij, was een zware tijd. We waren, tot elkaar Ja. every day. Maar hoe heeft zij het doorstaan, weet je? In de beginfase, toen wist het wat er Ja, aan het boy, gaan dat gaat met zoveel emotie, ontkenning. Ik ben niet ziek. Hoe kom je erbij? Die artsen zijn gek. Ontkenning. En daarna komt er langzamerhand het besef van ik mankeer iets. En het is niet te genezen. En dat is voor iemand die dat gaat krijgen, die ook ziet dat hij niet meer de dingen onder controle heeft. Dat hij zichzelf niet meer is. Dat is heel zwaar. En dat komt in golven. Opeens weer een plateautje erger en dan weer een tijdje niks. En dan weer een nieuw plateau. Nou ja, dat heeft al met al toch 5 geduurd. En in die jaren daarna dus in Nederland, heeft ze vaak aan Bonaire gedacht of gesproken? Of, Zij wou niet weg. Nee? Ze wou niet weg. Ze zei ja, maar ik zei ja, maar god, weet je, hebben we niet een beetje de tijd gehad? Maar ze wou echt niet weg. Ze zei, ik ben niet ziek. Maar toen waren we weer een keer in Nederland en toen werd er een diagnose gesteld. En ze draaide een paar keer het ziekenhuis in. Ja, en ze kon er zelf ook niet meer omheen. Dat ze echt aan een glijdende beweging naar beneden bezig was. En in het begin wilde ze helemaal niet. Zei, als jij weggaat uit Bonaire, dan doe je mij ook tekort. Hoeveel kinderen hebben jullie? 2 kinderen. Ja, 2. Ja. Ik heb een zoon en een dochter. En die hebben allebei weer 2 dochters en 2 zonen. En die zijn allemaal in de leeftijd van 22 tot 26 of zo. Ja. Studeren in Nederland. Ik ben heel veel met de kleinkinderen bezig. Zie ze heel vaak. Praten over wat ze studeren en wat ze kunnen gaan doen en zo. En dus voor mij is dat geweldige pret. Ik wil toch even terug naar het boek en zo, die interviews en die portretten. Ja. Wie hebben die mensen uitgekozen in die tijd? Goeie vraag. Henk, toen het idee kwam van we gaan die boeken schrijven, hebben we gezegd, ja, wie moet er daarin komen? En Henk en ik waren als een soort radiocontact hier. Meteen eens, geen bobo's. Geen politici. Geen superrijken of goden. Nee, een dwarsdoorsnede van wat hier op het eiland woont. En dat kunnen Bonaireanen zijn, dat kunnen mensen uit Venezuela zijn, dat kunnen mensen uit Peru zijn, Curaçao en Amerikanen, Nederlanders, maar in een mooie mix. Nou ja, Henk kende een paar mensen, ik kende ook een paar mensen.
En zo kwam de zaak aan het rollen. Hoe kwam je bij mij terecht? Ja, hoe kwam ik bij jou terecht? Nou ja, ik kwam bij jou terecht omdat je toen al als journalist bezig was. En ik dacht, ja, iemand die hier al zo lang is. En ik wist ook wat je zoon deed, wat Franklin deed. En ik dacht, ja, ik geloof dat we eerst Franklin hebben gedaan. En daarna jou. Ik weet het niet. Maar in ieder geval... Maar we zijn wel samen in hetzelfde boek. Ja. De boek 2. Ja. Ja. En dus ja, veel praten, veel rondkijken. En ik kende natuurlijk, want we begonnen met het eerste boek. Toen zat ik hier al 2 jaar of 3 jaar. Dus ik kende al wel een heleboel mensen. Wie was de eerste van die boeken? De eerste kandidaat voor die? Het allereerste portret van het allereerste boek en verhaal was van Rooie Jan uit Rincon. En Malvina. Ja, en Malvina, natuurlijk. Malvina. Ze zijn beide overleden, hè? Ja, ja. Ik ben op de begrafenis geweest van Jan. In Rincon werd hij begraven. En ja, en zo'n prachtig verhaal. Melvina die zat in Limburg en Jan was bij de wegenwacht. En Melvina ging altijd op kouse voetjes naar huis. En op een gegeven moment wordt ze opgepikt door Jan. Ja. En Jan begon hier een garagebedrijf, weet je niet? En daarna is hij pas met de kroeg daar begonnen. Als zo iemand overlijdt, dus Jan, Malvina, Roland ook is overleden, doet dat jou iets? Ja, zeker. Ik lees het meestal, lees ik het in de krant of ik hoor het van iemand van Bonaire. En nou ja, Lando is overleden. Ja, Lando staat ook in een van de boeken. Altijd mijn maatje geweest in de band. Ja, die mensen horen bij je leventje en iedere keer schrik ik weer. Dan denk ik van nou, dat is nu maar zoveel. Hè? Vorige week het bericht van Jan Kloos. Ja. Staat hij ook in het boek? Jan staat niet in het boek, nee. Maar Jan ken ik al van 1998 toen ik hier kwam. Jan die was loods geweest en die interesseert zich om die mensen van zo'n duikschool te helpen. En van het ene komt het andere. Van de ene duikschool komt de andere duikschool. Ik woonde ernaast. En Jan die kwam vaak koffie drinken. Jan stond altijd met open armen van... als je nog iets nodig hebt, als we kunnen helpen... als company voor een sponsorship of zo... je zegt het maar. Vorige week dinsdag... dus niet afgelopen dinsdag, maar de dinsdag ervoor... ja, zitten we een borreltje te drinken met een aantal vrienden... en afgelopen dinsdag zouden we dat weer doen. En toen werd ik gebeld, ja, Jan is overleden. Ja. Kijk, ik maak veel mee van dat soort dingen. Omdat ik ook veel oude vrienden heb en vrienden probeer vast te houden. Maar dan gaat dit gebeuren. Ik bedoel, als je zelf 84 bent en er is iemand van 85 die overlijdt, moet je niet raar staan te kijken. Dat kan. Ja. Maar jij ziet er gezond uit. Ja, en je rookt. Die mensen zeggen, roken is niet goed voor gezondheid. Je drinkt een wijntje, weet ik, en zo. Natuurlijk. Toch zie je zo gezond uit. Ja, ik heb nooit meegemaakt dat je wandelt of zo, oefeningen doen, is toch... Nee, maar dat vind ik allemaal een beetje flauwekul. Maar ik heb wel een paar recepten. Ik eet niet al te veel. Ik eet heel rustig. Maar ik blijf ook hele leuke dingen doen. En ja, wat ook helpt. Ja, ik bedoel, ik heb heel veel achter me liggen wat mooi is. Ook heel veel waar ik geen zorgen meer over hoef te hebben. En nou ja, er is nu een leuke, lieve vrouw in mijn leven gekomen. Hoe heet ze? Vera heet ze. Vera. Ja. En we waren allebei alleen. Ik ken al heel lang, van 30 jaar geleden of zo. En nu zijn we een beetje maatjes geworden.
Ja, een beetje veel maatjes. Dat is mooi toch? Keeps you Ja. right and fit. Was je bang om alleen te blijven na de dood van Nita? Nee. Nee. Nee, nooit. Nee. En ik was er ook niet echt op zoek en op jacht. Maar via een stomme toevalligheid. Toevalligheden bestaan niet, zeggen ze. En ja, maar een gemeenschappelijke vriendin van ons, die zei op een gegeven moment, zeg, heb jij nog wel eens wat van gehoord? Waar is ze? Ja, nou, daar kom ik wel achter. En op een gegeven moment zien we elkaar weer. Je bent nu gelukkig weer. Wat? Je bent weer gelukkig, zie ik. Ja, ik ben ontzettend blij dat kan. En op een manier kan die we allebei fijn vinden. Hè? En daarmee is het verleden natuurlijk nooit weggepoetst. Het blijft allemaal bestaan. Maar ik ben wel een beetje van het type dat graag nog eens de film terugdraait uit het verleden. Daarom ben ik ook hier. Ik loop nu een beetje in mijn eigen film hier. Ja. Ik zie me zitten met jou van 20 jaar geleden. Praten over het eiland, over de politiek, over dit en over dat. Hoe waren de laatste dagen voor Nita? Zwaar voor haar en voor jou? Nee. Nita is... Ik heb heel lang everyday voor haar gezorgd, thuis. Maar op het laatst ging dat niet meer. In Friesland of in? Nee, eerst in Friesland en later zijn we met z'n tweeën verhuisd naar Amsterdam. Ik had een hele mooie plek voor haar gevonden in een verzorgingstehuis. En ik ben verhuisd in een appartement in Amsterdam. En ik woonde vlakbij daar, dus ik kon iedere dag naar haar toe. Iedere dag een broodje eten, een kopje koffie drinken. En nou ja, daar heeft ze eigenlijk een hele mooie tijd gehad. Met andere dames en heren. En ze is daar op een hele vredige manier is ze daar gestorven. Ja, heel stijlvol en heel goed. Dat was in 2020, zei je? Wat zeg je? In welk jaar was dat? 2020? Ja, dat was in 2020. Ja. Net in de tijd van de COVID dus. Ja, was in de COVID-tijd. Ja, begrafenis heel vervelend met heel weinig mensen en dat soort dingen, weet je. Maar het had ook zijn goede kant. Ja. Het was soberheid, het heeft ook zijn goede kant. Ja. Nós começamos a ver em programa Herência com Gus Gertsen, que é um boneiro, depois de basta aí, na Biba que não, agora que é também um boneiro, então começando com ele na Harbor Village. Na Extra, nós lustan sendo trempang para por ser vivo. Nós tem quase 45 anos para receber notícia confiável. E nossa experiência está visto da qualidade de nosso trabalho. Nós está na inteiro processo com dedicação para nosso serviço chegar na abo sem nenhum retraso. Nós está viva de tempo de hope fake news. E taparse com a demasiada ocasião de menospreciar a notícia verídico. Mientras que valorar sem base, diz passou ta promê. Pero Extra não te spar nenhum esforço para seguir essa notícia que por confiar. Seja de forma de corante ou forma digital. Riba bo computer, tem bo telefone e riba bo tablet. Sempre algo extra. Y tu asina, mi por asidaria, tu dalia mira los bandos.
programma te Heresia. Met de commissaris Awe in voor van Hoppie Ameno, gezellig met Guus Gerritsen. Hoe smaakt die sigaretten, Guus? Ja, dat smaakt heel lekker. Heb je altijd gerookt? Nee, ik heb vandaag nog heel weinig gerookt. Ja. Maar ik vind het gezellig om met jou een sigaret te roken. Ja. Weet je waarom? Omdat je me altijd zo bestraffend toekijkt van Ja, nou. roken. Smoking kills. Ja. Staat erop. Ja. En roken is dodelijk. Maar toch rook je, Guus. Weet je, autorijden is ook dodelijk. Ja, alles is dodelijk. Precies. Ja. Maar we hadden het over het weerzien Van Bonaire. met Bonaire. En Is- ik moet je wel... Vera, is die al eerder naar Bonaire gekomen of niet? Nee, Dus eerste ja, één keer. Eén keer. Heel lang geleden. Niet samen met jou. een kinderboekenactie of zo. Ah, oké. Ja, dan moet je er zelf maar vragen. Oké. Nee, maar kijk, ik kwam 2 weken geleden hier en een aantal dingen vielen me heel erg op. Mag ik dat vertellen? Daarom zijn we hier. Kijk, ik vond dat heel veel mensen klaagden. Klagen over, het is hier heel erg druk en er zijn veel te veel auto's en je staat in de file en Bonaire is Bonaire niet meer. Veel te veel macambas. Ja, veel te druk. En, oh, nou ja, ik zei ja, het is wel een beetje druk, maar te druk. Hoezo? Nou, ik stond zelf op een gegeven moment ook in de file. Weet je, we moeten niet beginnen met klagen hier. Ik denk, als ik terugkijk naar 10 jaar geleden, dan is hier heel veel positiefs gebeurd. Belangrijk punt. Het eiland is schoon en groen. Groen in de zin van milieuvriendelijk. We hebben stroom uit de wind, stroom van de zon. We hebben een omgeving van het eiland waar nog steeds duizenden mensen op afkomen omdat het een van de mooiste plekken is om te duiken en om te leren duiken. We hebben een aantal hele goede dingen gedaan, vind ik hier op het eiland, hebben jullie gedaan. Ziekte, zorg, enorm verbeterd. Toen ik hier kwam, nou ja, er was een ziekenhuisje en er was af en toe 1 specialist. Maar nu is het veel beter georganiseerd, veel beter verzorgd. Nou, dat zijn... Ik hoor die positieve dingen hoor ik niet veel. Ik hoor heel veel klagen. En terechte klachten zijn er. Ja, het is hier af en toe een beetje een lappendeken. Het verkeer loopt spaak. Nou ja, eigenlijk, als je goed kijkt... Men heeft jaren in, jaar uit verzuimd om de wegen goed te onderhouden. Nu zijn er zoveel auto's dat er gewoon een verkeersinfarct is. Eigenlijk moet het eiland gewoon planologisch op de schop. Op de schop. We bouwen als gekken, ook voor de toeristen. In allerlei wijken. De wegen zijn propvol. En ja, wat men vergeten is gewoon ruimtelijke ordening van dit eiland. Wat ik ook zie, steeds meer mensen die hier een huisje willen hebben, hebben ze al een huis in Nederland of in Amerika en dan nog maar huizen. Er wordt gebouwd als een gek, hè, nu. Ja. Voor wie? Voor de toeristen. Voor rijke mensen. Ik zie nu dat eigenlijk de vruchten geplukt worden van wat Bonaire in het begin al was. Een heel mooi eiland. Niet verziekt door grote hotels. En daar worden de vruchten geplukt. Steeds meer toeristen. Mensen die vreemd geld hier naartoe brengen. Die zorgen voor werkgelegenheid. Die werkgelegenheid die komt niet van de oorspronkelijke bewoners. Ja, voor een deel toch wel. Mensen die uit Venezuela zijn gekomen. Hier ook al 10, 20 jaar wonen. Maar wat me opvalt en wat me ook eigenlijk ergert. Dat is dat het verschil tussen zij die wat hebben en die zij heel weinig hebben.
dat is wel heel groot. Dat is echt... Als je ziet wat er in de supermarkten gekocht wordt. En wie daar de grootste tassen boodschappen kopen. En wat je daarvoor moet betalen. Dat kan iemand met een modaal loon in Bonaire helemaal niet bekostigen. Dus we gaan een beetje, of je het wil of niet, je gaat een beetje naar de richting van een chique eiland voor de rijken. Sint-Bart, ben je wel eens geweest, hè? In Sint-Bart zijn alle locals die er waren, ja, zijn vertrokken. Hebben geld meegekregen, gaan maar naar een ander eiland. En Sint-Bart, wat Sint-Bart wel goed gedaan heeft, voor hun eigen locals, die werken in de werkgelegenheid voor de toeristen, daar zorgen ze goed voor. Maar hoe kan je dat recht trekken? Dus die verschil tussen die arm en rijk. Ja, maar kijk, hoe ga je dat recht trekken? De sfeer in de afgelopen 10 jaar, 15 jaar is geweest laissez-faire. Laat het groeien, laat het bloeien. Hele neoliberale sfeer. Die we ook in Nederland hadden. Met alle kabinetten van Rutte en meneer Kamp die daar ook in zat. VVD, neoliberaal, laissez-faire. De overheid, klein. Moeten mensen zelf voor zorgen. Ik denk, want we krijgen verkiezingen binnenkort. Ja. In Nederland is een nieuwe wind aan het waaien. Men wilde meer kappen met dat neoliberalisme van alles moet kunnen en alles moet vrij zijn. En ik denk wat we in Nederland gaan krijgen, en eigenlijk zou dat ten voordele van Bonaire kunnen zijn, ja, we moeten daarmee stoppen. En we moeten zorgen dat de kloof tussen rijk en arm hier niet uit de klauwen loopt. Hoe bereik je dat? Niet zo moeilijk. Overal, in ieder land in de wereld, wordt de kloof gedicht door de rijken meer te belasten. Meer belasting voor de rijken dus. Ja. Ja, en in Nederland roepen we dat al lang. We doen het alleen niet. En hier roepen jullie het ook. Nou ga je toeristenbelasting heffen. Maar waarom moeten mensen die in Nederland hebben gewoond en hier naartoe verhuizen allerlei belastingfaciliteiten hebben? Waarom? Waarom mogen mensen hier vermogens vrij schenken aan hun kinderen? En in Nederland moeten ze gewoon keurig een erfbelasting betalen. Waarom? Waarom durft de politiek hier niet te zeggen, jongens, we moeten 2 dingen tegelijk doen. We moeten inkomsten van de mensen die het meeste inkomen hebben, moeten we zwaarder belasten. En tegelijkertijd moeten we dat geld gebruiken om goed voor de mensen te zorgen, met woningen, met zorg, die hier al jaren wonen en alle diensten hebben geleverd, die de scholen bemannen, die in de zorg werken. En het minste wat je mensen kunt geven is een fatsoenlijk minimumloon en een huis. En ik zie weinig beweging daar nog in, maar volgens mij, ja, jullie gaan straks ook naar de stembus. Ja, als je volgens de oude lijn wil doorgaan en we zitten hier weer over 5 jaar, wordt alleen maar erger. De rijken worden rijker. Ik heb het vaak over een onderzoek die gedaan moet worden om die armoedegrens en zo van alles. Maar ik vind het flauwekul. Ja, want als een ambtenaar, hebben we toch geen onderzoek voor nodig? Nee, als een ambtenaar uit Nederland komt, dan krijgen ze toelagen voor de kosten en zo, levensonderhoud. Ik heb begrepen van bijna €1000 of zo. Dus ze weten dat. Maar het kernpunt is dit. Kijk, men heeft volgens een bepaalde visie, of niet, of is het vanzelf gegaan. Dit eiland is nu uitgegroeid tot een mooi resort voor de rijken. Dat mag, wat mij betreft. Er is niks mis mee. Je kunt ook zeggen, nou dat vind ik erg. Nou, dan moet je hier niet komen. Maar als dat gebeurt, is op zich niks mis mee. Maar je hebt een plicht
vind ik, als bestuurder hier, en Nederland is nu ook bestuurder, om goed te zorgen voor alle mensen die niet zo rijk zijn. En kijk, de Bonaireanen zeggen misschien, of de mensen die hier wonen, we moeten hetzelfde pensioen hebben als in Nederland. Dat is een beetje overdone. Maar er is nog een hele grote weg te gaan. En de politiek hier zou ook zo flink moeten zijn om te zeggen, nou het is afgelopen. We doen dat niet meer. We moeten gewoon onze mensen die hier het mogelijk maken, dat we hier een geldmachine hebben. Dit is een geldmachine. Er komen mensen die geven geld uit. Zorgen voor werkgelegenheid. Maar dan moet je goed voor je eigen mensen zorgen. Dat is wat me steekt. Dat altijd een beetje in de afgelopen tijd op de achtergrond is geduwd. Nou, die Bonaire, die klagen maar wat, weet je. Flauwekul. Ja. En dat vereist wel moed om te zeggen van vasthouden. Wat mij betreft komen er nog veel meer rijke mensen hier. Wel planologisch een beetje beter doen en niet de boel verwaarlozen. Want nu is het af en toe een rotzooi. Ze gaan om milieu, natuur en zo. Ja. Ze gaan waarschijnlijk in Bolivia huizen bouwen. In Brema. Dan volg je dat soort nieuws ook daar in Nederland. En wat denk je daarover? Nou, ik vind... Kijk, Bolivia nu weer met een nieuw stuk dat helemaal ontginnen. Maak nou eerst de bestaande locaties die er zijn, is goed vol. Maar dan moet het Bolivia worden. Groots plan. Is misschien niet de goede volgorde. Bouw eerst volgens de ruimte die er nog is. En dat is nog een heleboel. Ja, zeker. Doe dat eerst nog eens. En zorg dat het planologisch goed in elkaar zit. De wegen goed zijn. Dat er een openbaar vervoer komt. Dat er in iedere kern van wonen ook winkels zijn. In plaats van weer een nieuw project helemaal vol te plakken. Wat hebben de mensen eraan die hier al 20, 30 jaar wonen? Wat heb jij eraan? Als het zo is dat met die geldmachine, want dat is het is een moneymachine. Het is een verdienmodel voor het eiland. Als je daarmee ook kunt bekostigen de welvaart voor de mensen die het mogelijk maken, dan ben je goed bezig. Maar dan moet je wel zeggen, betalen. Betalen. Okay. Ja. Maar die hele flauwekul van die toeristenbelasting. Ik vind het heel terecht dat het eiland nu zegt, betalen. Want die regeling die ze hadden, waarbij de hotels betaalden en de huiseigenaren, die was zo lekker zijn mandje. Dat weet jij ook. Hè? Er was geen handhaving op, niks. En nu staan ze bij de airport, zeg mag ik even $75 hebben. Overigens, weet je wat mij gebeurde? Ik kwam uit Nederland, ik wist het niet. Dus we betaalden 2 keer 75. En toen gingen we naar Curaçao, een dag later. En toen kwam we van Curaçao op Bonaire. En toen moest ik nog een keer betalen. Dat klopt niet, hè? Heb je ook betaald? Ik heb betaald. Ik geprotesteerd. En later ben ik erachter gekomen, het volstrekt onterecht. Mag helemaal niet. Ben je je geld gaan... Nee, ik heb nog niks gedaan. Maar ik zit niet zo in elkaar van rotzooi trappen. Maar kijk, maar op zich is het een hele goede zet geweest om te zeggen, mensen die hier komen slapen, eten, drinken, 14 dagen, betalen. Toeristenbelasting. Ja. Moet ik ook in Friesland betalen. Maar het is niet genoeg. Ik ben niet echt een rijke meneer. Maar ik heb genoeg om te zeggen, nou, ik doe er nog wel een schepje bij om belasting te betalen. En zo is het met heel veel mensen. En als de eilanders zeggen hier, ja, maar als we dat doen, dan lopen ze allemaal weg. Bullshit. Dat is niet waar. Er zijn hier zelfs bedrijven op het eiland
Boy. Dat weet je toch ook? Ja. Die gewoon hun activiteit hier gebruiken als belastingparadijs. Ja. Bonaire houdt je nog steeds bezig, Guus. Dat houdt me ook bezig. Ze zeggen altijd, ze halen een ezel uit de mondi, maar ze kunnen die mondi niet uit die hoofd van die ezel halen. Dat zie ik ook bij jou, hè. Je bent weg van Bonaire, maar Bonaire die zit nog steeds. Maar ik kan ook niet goed tegen... Ik kan ook niet goed tegen onrechtvaardigheid. Dat vind ik echt... Ja. Stop. Nee, hij Gaat iemand halen? Vera halen. Die mensen hebben over Vera gesproken en zo, maar wie is Vera? Je houdt van Vera. Persoonlijke vragen. Je houdt van persoonlijke vragen stellen. Dus we hebben een lucky... we zijn een lucky stel. Ben je echt verliefd op haar of niet? Tuurlijk. Je bloost. Zonder dat gaat het niet. Nee, maar zonder dat gaat het niet. Je weet het zelf hoe het zit. Ja. Je weet het. En, maar ik ben ontzettend dankbaar dat ik haar weer gevonden heb. En, het geeft ons allebei ook inzicht in andere levens. Zij in mijn familie en ik in haar familie. En dat is een verrijking. Dat is echt een verrijking. Oké, ze komt zo, toch? Dan zien de mensen ook wie Vera is. Ik ben ook helemaal niet opgemaakt of mijn haar niet. Nee, dat twee schippen weer. Dit is Bonaire Vera. Beetje ver af. Soft focus. Ja, kom maar zitten. We hebben het over jou gehad. En het over mij gehad? Ja, de mensen die naar dit programma kijken. Wat een vieze stoel. Ja. Ga maar lekker zitten. Ja, allemaal goede dingen gehoord over Vera. Dus dit is weer, als ik stelde Henk of Guus die vraag, ben je verliefd op Vera? En je begon te blozen en zo. Je begon te blozen. Ja, erg hè. Mag hè? Wat schattig. Hij heeft het verhaal verteld, hoe jullie, hoe jij in het leven voor hem is gekomen en zo. En jij bent ook gelukkig, zeg. Ik ben best wel gelukkig, ja. Ja? Maar je hebt Guus vroeger gekend. We hebben elkaar vroeger ook gekend, ja. En dat is dan zo bijzonder dat je, als je elkaar na zoveel tijd ontmoet en je kende elkaar vroeger, dat is wel heel fijn. Want dan weet je nog hoe je was toen je jong was en mooi was. En je weet veel van elkaar, dat scheelt. Als je zo, ik ben een beetje jonger dan Guus, maar ook al heel oud. En dan heel oud. Nou ja, goed, we zijn dan bejaard. Je ziet er niet oud uit hoor. Als je moet beginnen met je hele leven te vertellen en dit en dat. Maar dat wisten wij natuurlijk al. We wisten wel hoe we zijn. Ja. Maar Guus vertelde, je bent eerder op Bonaire geweest. Ik ben 1 keer op Bonaire geweest. En dat moet in ieder geval na 86 zijn geweest. Ja. En voor 96, dat is ruim. Maar ergens in de tweede helft jaren 80 ben ik hier geweest. Ja. En Bonaire is echt veranderd, hè? Het is echt veranderd. Zoals ik me herinner was het echt een paradijs van natuur en stilte. En nu vind ik het wel heel druk. Heel druk is het, dus dat is veranderd. Maar als je buiten Kralendijk naar de Zoutpannen gaat en verder, dan is het nog steeds heel mooi. En Rincon vond ik ook nog heel, veel meer zoals ik in mijn hoofd had. Niet zoveel auto's. Ik zie niet Nederlandse trekken in jouw gezicht. Ja. Of dit? Nou, je had me vroeger, je was helemaal zwart haar. Ja? Ja, ik kom uit Wat is Hongarije. Hongarije? Ik ben geboren in Hongarije. Mijn ouders zijn Hongaren. Maar ik woon vanaf mijn 11e in Nederland. Oké. Dus ik ken die landen hoor, uit die boeken van Kuifje. Sildaviërs, daar hebben ze altijd Is een Kuifje Hongaren? Nee, maar ze zijn vaak daar geweest.
Ja. Die boeken, jij kent de boeken toch? Jazeker. Dat is Captain van Ottokar. Ja. Die speelt daar af. Ja, zeker. En die Moldavië, die land lijkt volgens mij op Hongarije of andere landen in de buurt. Weet je, zo in Oost-Europa, misschien de Ja. Balkan. Ja, ja. Oost-Europa, ja. De herberg met de hoefijzer. Wat zeg je? De herberg met de hoefijzer. Ja, heel weer dat met de Den hoefijzer. Dolder? Ja, we moesten dat lezen op school. Dus dat is een mooi boek, hè? Ja, die was gek op zigeuners, Den Dolder. Ja, hè? ja. Handen met de zigeuners. Ja. Ja. En wat voor werk heb je gedaan vroeger? Nou ja, we zijn collega's. Ik ben journalist Oké. altijd geweest. En, Voor de krant, radio? Of nee, altijd geschreven. geschreven? Voor het dagblad, NRC Handelsblad heb ik lang gewerkt. Oh. Daarna voor Elsevier. En de laatste 10 jaar tot mijn pensioen werkte ik voor een stichting. En ik organiseerde en deed trainingen in vooral Oost-Europese landen die in de EU zouden komen. Ja, Het oké. is een programma van de Nederlandse overheid, het NATRA-programma, om die landen op verschillende gebieden, politie, douane, justitie, maar ook de pers, om die democratischer te maken. Dus daar heb ik veel voor gewerkt en ook in Afrika heb ik ook dat soort cursussen voor trainingen voor journalisten, maar ook management van kranten. Dus dat was mijn laatste 10 jaar. Ja. Hoe zit het met de papieren kranten in Nederland? Nou ja, Toekomst ervan? nou, dat gaat wel steeds achteruit. Ik zit daar niet meer zo diep in, maar je weet dat ze steeds meer en meer in de digitale ontwikkeling stoppen geld en mensen. En ze doen allerlei extra dingen. Bijvoorbeeld, er is een groot geloof dat bijvoorbeeld de podcast van kranten heel succesvol zal worden. Ja. Ja. En dat is nu een gratis dienst voor een groot deel. Ja. En dan hebben ze onderwerpen die in de krant heel breed zijn gedaan. En dan hebben ze daarover weer podcasts. Dus dat is nu de ontwikkeling. En steeds meer digitaal. En Ja. mensen die papieren krant lezen, zoals wij nog, dat wordt minder en minder en minder. Ja. En dat merken we ook omdat ik weet niet hoe jij het hier doet. Jij doet ook onderzoek hoeveel artikelen door hoeveel mensen hoe lang gelezen worden. Hè? Nee, eigenlijk Nou ja, niet. dat is bij ons dan de Nee. eigenaar. Maar daaruit blijkt dat ze veel belangrijker vinden hoe de digitale lezer reageert. Dat kunnen ze ook beter meten. Ja. Ja, en dat is nieuw, was voor mij ook helemaal nieuw. Dat kunnen ze dus meten. Dus je kunt bij wijze van spreken tegen een journalist zeggen, oké, jij schrijft die column. Over een maand, ik zie dat ze jou heel weinig aangetikt hebben. Nou, ga maar weg. En jouw collega's die worden wel 4 keer zo vaak aangetikt. Op de digitale. Kunnen ze zien. Zeg, we hebben toch al te veel columnisten. Je moest maar eens wat anders gaan doen. Is gebeurd. Ja, vroeger had je natuurlijk enquête. Je had natuurlijk een lezersgroep die gevolgd werd. Dus maar metingen waren er altijd, lezersonderzoek. Maar nu is het dus heel belangrijk wat de digitale lezer doet. En ik denk dat die papier zal verdwijnen. En nou, je weet zelf, de bezorging is de zwakste schakel. Bij ons krijg je thuis in je eigen brievenbus de krant. Dat is de traditie in Nederland. Ja. Ja, en dat wordt door mensen door weer en wind op de fiets rondgebracht. Ja. Maar dat verdwijnt. En dat is een lastige, de bezorging is bij ons een duur. Ja, dat is een heel lastig punt. Ja. Er zijn 2 kranten. De ene was een echte avondkrant, de NRC. De andere was een echte ochtendkrant, de Volkskrant. Nu hebben ze besloten, de NRC wordt ook een ochtendkrant, omdat die tegelijkertijd door de bezorger van eventueel de Volkskrant ook in de bus gedaan kan worden. En ook het Parool hoor, doen ze ook. En Trouw doen ze ook. Ja. Ja, en daarmee verandert ook het karakter van die kranten. Want ik was iemand die altijd heel blij was. 's Morgens de krant, de Volkskrant. En 's avonds kreeg ik de NRC. Jij ook. Ja. Hè? En daar was je helemaal op ingesteld. En die krant 's avonds was ook echt anders dan de ochtendkrant. Maar omwille van de bezorging en het verdienmodel
douwen ze gewoon 2 kranten 's morgens bij je in de bus. Ja. Ja. En het kan niet anders, het is logisch. Het is vergeleken bij hoe een krant wordt gemaakt tegenwoordig, is het natuurlijk tamelijk primitief dat een jongen op de bus of op de fiets, een meneer of 's morgens heel vroeg die krant in de bus. Dat is ook heel... Dat is wel mooi, hè? Om dat te zien, hè? Ja, zo Die gaan veranderd. gooien misschien. Nou ja, bij ons, dat is in Amerika, gooi je het op de Ja, afdeling. Bij ons brengen ze het in de brievenbus dus allemaal. Ja, ja. En er is nog een heel grote verandering al een tijdje. Toen ik, wanneer begon ik? In 72 was mijn eerste baan. Toen was de kranten hadden hele duidelijke karakteristieken. Hè? Ja. NRC was toen nog Handelsblad trouwens. Dat was meer een liberale krant. De Volkskrant was duidelijk voor het katholieke volksdeel. Hè? De KVP was daar heel belangrijk. Trouw is christelijk. Ja. Enzovoort. Dus de kranten hadden veel meer een eigen gezicht. Ja. En dat merkte je ook aan de artikelen. Nu is er in de stijl misschien verschil, maar niet heel veel verschil meer in het nieuws. Nee. En in de commentaar. Het is veel meer, zoals eigenlijk is NRC en de Volkskrant, nou Volkskrant denkt dat die wat linkser is. Ja, maar die verschillen maar dat is klein. die zijn steeds kleiner. Die zijn steeds kleiner. Ja. Heb je nog contact met jouw familie in Hongarije? Nou ja, ik heb, als je zo oud bent, heb je niet veel familie. Nee, van mijn zus, ik heb nog een zusje en wij zijn samen hier gekomen. Oké. En mijn moeder had ouders nog. En mijn vader nog een broer en mijn moeder had een zusje. Maar ja, die zijn natuurlijk allemaal op. Guus, zou je weer op Bonaire kunnen wonen of willen wonen? Zij? Nee, Ja, nee. jullie beiden. Nou, nu ik niet. Ik zou het toch een beetje... Weet je, Guus heeft voor zichzelf, zoals ik het begrijp, heel veel bezigheden gevonden. En dan zou ik toch missen dat ik, en mijn vrienden en mijn familie, ik heb mijn familie in Nederland natuurlijk ook. Dus dat is, ik vind het nu niet zo, Voor het mij zou mij is niet zo trekken om nu op mijn leeftijd nog hier te komen wonen, weet je. Voor mij is het geen optie meer, mooi. Ik geniet hier te zijn en te smullen van herinneringen, mooie verhalen. Maar het is goed zo. Het is goed. En ik heb zo ontzettend veel dingen ook nog met mijn kleinkinderen en mijn kinderen en familie en Vera. En dit is heel mooi. 2 weken kom je aanfladderen en dan mag je kijken en dan gaan we weer terug. Je doet het mooi, je kwam hierheen fladderen. Je bent echt een auteur. Je schrijft, Nou ja. of Hij dit. kan mooi praten, Ja, mooi, mooi praten. Kijk, we moeten eigenlijk realistisch zijn. Misschien is dit onze laatste Ja. keer dat we elkaar zien. Nou ja, hè? dan kunnen we zeggen dat hebben we goed gedaan dat we er op tijd bij waren. Ja, ik ben blij jou gekend te hebben. Ja, ik ook. En, Ja, want ik dat is een verrijking. ik denk niet dat ik naar Nederland ga hoor. Ik rustig hier. Ja. En jij komt misschien niet meer, of toch wel, ik weet niet, maar... Misschien, als ik het in de kop krijg, dan gebeurt het. Maar met dat is gewoon grootste leuk. plannen nog dingen doen hier. Nou ja, misschien als ik zou zeggen van nou, ik ga 3 weken hier in een hut zitten om nog een stuk van een boek te schrijven. Dat kan altijd. Dat lijkt op Anton Veldkamper. Oh nee! Die, Anton is overleden. ja, dat heb ik gehoord. Ja. Dat is ook een hele Pokémon, bijzondere maar man. kan. Die staat niet in het boek, hè? Was een fotograaf van de Telegraaf. Ja, Die Veldkamp. heeft hij heel die heeft lang, hier ook- heel lang Ja, gewoond. ja. Ja. En, hoe heet die ook weer? Rick Velderhof. Die Rick heeft Velderhof. gedeeltelijk Ja. Bonaire. Dus we hebben toch bekende Nederlanders. Ja, we Alleen hebben jou zeker. missen we nog om. Ja, ja. Oké, Guus, bedankt. Nou, Dankjewel, Boy. Vera Dat ook. was een heel grote erg eer. benieuwd. Ja, hij weet hoe het gaat in die programma's. Dit is de 4e keer of 5e keer dat hij hier zit. Zo is het. Oké, dan wordt het Dankjewel. toe. Ja, geen dank. Of ben je meer dan 1 keer geïnterviewd dan de Ja, Ja. Boy heeft 2 keer gedaan. dat was alles in ons programma Herencia.